Planet Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Valentine Theater Show! Op vrijdag 14 februari organiseert Roosevelt Counseling Entertainment Theater Show. Sweetie Lobitori, cabaretier Michael Roosevelt, relatiecoach en seksuoloog Sko Skroder, bekend van Den Boy Bakajari. Muziek door DJ Vincent. Locatie, Wie Eetgekerkie. Tijd 8 uur tot 10:30 's avonds. Haal je tickets bij Eetcafé de Draver of Ricardo Eetcafé. Valentine Theater Show in Wie Eetgekerkie. Kromme Hoekstraat 136 1104 AK Amsterdam Zuidoost. Vrijdag 14 februari. Check it out. That is the Africa beauty. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. internationale organisaties, maar dat aankomt op dingen. Dus ons meer informatie hebben ontvangen. Ja, natuurlijk. We hebben gisteren ook als ministerie van Volksgezondheid een bericht doen uitgaan, een alertheidbericht, waarbij we de samenleving informeren over de recente ontwikkelingen in de regio. Amerikas, dat is het gebied waar Suriname op behoort. Met betrekking tot de bezorgdheid vanuit de PAHO en andere gezaghebbende instanties als het gaat om public health. Met betrekking tot de stijging voor het aantal bedingen van de afgelopen periode. En ik moet zeggen dat we vorig jaar ook al in een soortgelijke situatie waren.
Het is al een poosje zo en u weet, Suriname heeft een tropisch klimaat. We hebben twee zaken zijn essentieel. Eén is, dengue is een vector-borne disease. Dat betekent het is een vector, dus er is een mug die verantwoordelijk is voor de overdracht van het virus van mens tot mens. En die mug komt voor in Suriname, het is de Aedes aegypti mug. En die mug is in Suriname aanwezig. Het virus is in Suriname aanwezig. En dus gastheer is er, de mens, heb je dus ook mogelijkheden tot dengue-infecties. Dat is al jaar en dag zo. Maar we hebben pieken gehad en ook momenten van rust. Dus wij hebben in Suriname natuurlijk ook een monitoring systeem. Hoe we de meldingen binnenkrijgen, hoe we de meldingen bekijken, evalueren. En ik moet u zeggen, als ik de situatie vergelijk met 2024, vandaag zitten we in de 6e week van epidemiologie, dat is dus vorig jaar tot heden. Dus als we de periode vergelijken, de eerste 6 weken van het jaar, in 2024 hadden we rond de 80 gevallen. En in dit jaar, voor 2025, hebben we in de eerste 6 weken 33 gevallen van dengue gerapporteerd gekregen. En dat is dus wel een significant lager aantal dan het vorig jaar. Maar het geeft ons ook aan dat we natuurlijk waakzaam moeten zijn. Want de gevallen zijn er, dus het virus is circulair. En de regen zorgt er natuurlijk voor dat er broedplaatsen ontstaan. En dat de muggenpopulatie dus kan toenemen daardoor. Vandaar dat we dus zo snel mogelijk gisteren, nadat we het bericht hebben gezien van PAHO, dat wij zo snel mogelijk laat maar zeggen, advies hebben gegeven. 1. Aan de gezondheidswerkers in het hele land hebben wij dus een bericht doen uitgaan over de recente ontwikkelingen en adviezen. En het tweede wat we hebben gedaan is de samenleving alert en waakzaam maken voor mogelijke gevolgen van een dengue-toename. En natuurlijk komt het erop neer, het is een infectieziekte en je kan het helpen voorkomen door wat maatregelen te nemen. Dat is met name door de bloedplaatsen, de bekende waterhoudende plekken op te ruimen bij mensen thuis, in de buurt. Ervoor zorgen dat je jezelf ook beschermt tegen muggenbeten. Dat kan door lange mouwkleding aan te doen, door insectenspray, antimuggenspray onder het klamboe te slapen. En uiteraard alert te zijn als er symptomen komen en je mogelijk vermoedt dat iemand dengue heeft, dat die persoon de arts beraadpleegt. Dat zijn zaken en dan moet uiteraard arts ook geïnstrueerd om extra alert te zijn. Want de klachten zijn eigenlijk hetzelfde als griep, als een normale influenza, als COVID. Dus alle virale infecties geven een soortgelijk beeld, hoge koorts, lichaamspijn, misselijkheid, braken, diarree, uitdroging daardoor. Dus we moeten extra alert zijn. We hebben de situatie onder controle. Tot gisteren heb ik de data bekeken met de BOG. En we hebben dus, zoals ik net zei, tot heden 33 gevallen gerapporteerd gekregen. Wij houden het in de gaten. Als we merken dat er een verdere toename is, ook het BOG gaat gewoon door met de reguliere inspecties. En uiteraard waar er hotspots zijn, gaan we kijken als het zinvol is om te bespuiten. Dat zijn de maatregelen die ik van u kan aangeven en de adviezen. En we blijven het monitoren in nauwe samenhang met de BOG. Ja, ik zag naar het juiste woord, maar je hebt het net gebruikt, minister hotspot. Nu en 33 gevallen bekend zijn. Waar zijn de hotspots? Dat heb ik nog niet toegestuurd gekregen. Die analyse heeft BOG wel. Dus waar ze merken dat er gevalmeldingen binnenkomen, dan gaat men natuurlijk op zoek naar contact tracing en kijkt men ook direct die inspecties. En dat zeg ik u nogmaals, het bespuiten heeft zin om de muggen, de volwassen muggen te bestrijden. Niet om eitjes en broedplaatsen, omdat dat uiteraard, als we de broedplaatsen niet opruimen, dan blijft eigenlijk in de cirkel van bestrijden middels bespuiten. Dus je moet ook die broedplaatsen opruimen. Dus die hotspots, die heeft met BOG, we zullen dat in de komende dagen nader samenwerken van mij. Gaat u met die collega van openbare werken, openbaar groen, kijken naar wat dingen? Grofveld? Ja, dus precies zo wat wij zeggen, ruim je broedplaatsen op, maar dan zeggen de mensen van, goed, ik heb heel cool grofvuil, waar moet ik die nou kwijt?
Dus dit is gisteren wordt bericht gestuurd, dus vandaag hebben we de RPM. Zal je dat ook een beetje bespreken binnen de regering. Wat de mogelijkheden zijn om toch wel een gecoördineerde actie te hebben van ophaal van vuil. En uiteraard moet dat ook ergens naartoe. Dus het ministerie van OE, openbaar doel en privé, we kunnen ook dus natuurlijk vragen om te stellen. Minister, er worden nu door verschillende politieke partijen onder zoals wijkvergaderingen gehouden. En we merken dat wat steeds ter sprake komt, ook dat het aspect van volksgezondheid is. En er wordt een beeld geschetst van hoe slecht het gaat binnen volksgezondheid. Is dat volgens die podiumtaal of zijn het werkelijk dingen die werkelijk zo misgaan binnen volksgezondheid? Kijk, ik ben wat dat betreft erg nuchter. Als er argumenten zijn, als er issues zijn die spelen en men dat kan argumenteren en ook wil bespreken, dan mag dat uiteraard. We leven in een democratisch land. Iedereen heeft zijn of haar kijk op hoe zaken zich ontwikkelen, hoe processen verlopen. Minder gezondheidszorg is net als alle andere sectoren. Er zijn er grote uitdagingen. Dat heb ik vaker gezegd, meerdere malen gezegd. Ik heb ook gezegd van, als we kijken naar politieke podiumtaal, of de zaken die geopperd worden, dan blijft het vaak bij een argument bespreken, of dat we zeggen een issue bespreken. Maar eerlijk gezegd, ik ben ook Surinamer, en als ik hier oprecht kijk naar wat men presenteert, hoor ik ook geen oplossingsvoorstellen komen. Als men zo goed begrijpt wat het probleem is, als men bijvoorbeeld aanhaalt, ik geef één voorbeeld, laten we even blijven bij army-lofregeling. Het is een veelgenoemde issue geweest de afgelopen 4,5 jaar. U weet op een regeling waar mensen met laagfrequente aandoeningen, complexe aandoeningen die hier te landen niet geholpen kunnen worden. Daar praat ik over bijvoorbeeld pasgeborenen met hersenafwijkingen of een tumor die hier niet behandeld kan worden. Dan mag de specialist uiteraard, na goedkeuring van de geneeskundige commissie, mag de patiënt uitgestuurd worden naar het buitenland. We horen heel veel en heel vaak zeggen de mensen op het podium, ja, army-lof, mensen kunnen nu weggestuurd worden en het is een probleem, mensen moeten kosten bij betalen, etc. Nou, dat kan een feit zijn. Ik zal zo met u vertellen wat wij hebben gedaan. Maar wat is de oplossing die men aandoet? Die samenleving moet ook kritisch kijken en zeggen van goed meneer, u vertelt dat minister Ramadien daar het werk bijvoorbeeld niet naar behoren heeft gedaan of de samenleving niet genoeg gediend heeft. Wat is uw voorstel? Wat gaat u doen? Ik ga u vertellen. We hebben in 2020 juli een schuld bij de Colombiaanse ziekenhuizen overgenomen van 3 miljoen Amerikaanse dollar. Ik heb ook publiekelijk bekendgemaakt dat deze minister aangifte gedaan heeft tegen een aantal personen bij de PG. Bij het OM is een strafzaak ingediend. Onderzoek dat, onderzoek. Wegens misbruik van army-lofgelden. Waar het normaal via de geneeskundige commissie moet lopen zoals de wet dat beschrijft. En een goedkeuring moet zijn alvorens het SFF de noodzakelijke voorbereiding moet treffen voor uitzending. Was het zo dat in de periode 2018 tot 2020 2 directieleden van het SFF besloten wie weg mochten en wie niet. En dat heeft ons bereikt, informatie. We hebben de documentatie verzameld. Er is aangifte gedaan tegen meneer Ronald Hoogaard en anderen. Die onder andere zijn weggestuurd voor zaken die feitelijk niet bij de commissie bekend waren. We hebben een evaluatie gedaan van 27 jaar army-lof. En we hebben de evaluatie in het rapport ook gezegd. Er is te veel ontbrekende informatie. En op basis daarvan heb ik de PG gevraagd om een onderzoek in te stellen. En ook heb ik gevraagd om strafmaatregelen te treffen wegens misbruik van staatsmiddelen. Het onderzoek is natuurlijk u weet gescheiden. En wij hebben nog die rapportage gehad. Maar er is $80.000 daarvan gecanceld. Dit zijn maar een paar voorbeelden. Mijn vraag zegt af, ik heb gekeken naar het programma waar een DNA is met een cancerhuis vraagt, waar zijn de middelen, waar zijn de financiële middelen dat de ziekenhuizen optimaal kunnen functioneren. Ik kan ook politiek antwoorden. Maar ik ben niet zo ingesteld. De samenleving moet straks een keuze maken. Wat hebben we gedaan? Meneer Ganesh en anderen. We hebben die 3 miljoen Amerikaanse dollar die is achtergelaten, uitbetaald. Want de ziekenhuizen waren niet meer bereid. Ik had al die, een review morgen. We geloven jou niet meer. Je hebt een 3 miljoen uitstaande schuld. We hebben die betaald. Dat moet men in kennis ook weten als parlementariër. Wat vaker in 5 begrotingsbehandelingen hebben wij dat gezegd.
Die $3 miljoen is betaald. En in de tussenperiode tussen 2020 en nu hebben wij de rekeningen betaald tot december 2024. Dat betekent, dat is een verschil. Wat toen die regering in 2020 overnam, was die openstaande schuld van 2 jaar daar $3 miljoen Amerikaanse dollar. Dan moet meneer Kelsenhuis zijn minister van Financiën gaan vragen, die nu vervluchtig is, waarom hij die rekening niet betaalt. Deze regering, waarvan de enkel minister vervluchtig is, heeft ervoor gezorgd, we zijn vandaag februari, de rekening, u kunt het ziekenhuis in Colombia vragen, ik heb de mails, alle correspondentie, de rekeningen tot december 2024 zijn netjes betaald, inclusief de openstaande rekening die achtergelaten is. En nu heb ik gezegd, tot 25 mei zorg ik ervoor dat alle uitzendingen die gebeuren door de administratieve voorbereidingen treffen, dat in ieder geval er geen openstaande facturen zijn voor een nieuwe regering. Dit is een voorbeeld van één gebied binnen de zorg. En natuurlijk op het podium gaat men zeggen, ja maar heb je niet gezien, in de ziet dat ik nog eens maar bekend ben. Punt 1, 2 jaar lang was er geen enkel luchtverkeer, wegens COVID. Punt 2, in de afgelopen 3 jaar hebben we uitdagingen gehad. Maar zelfs hier zijn de CEO en de hele financiële afdeling van het ziekenhuis in Bucaramanga gevlogen naar Suriname om een betaalregeling te treffen. En we hebben binnen 24 uur met het ministerie van Financiën een betaalplan gemaakt. En we betalen elke maand hebben wij onze rekeningen betaald. Tot ik in november de mail kreeg van de directeur van Bucaramanga ziekenhuis. You're up to date with your payments. Dat betekent, u bent clean voor wat betreft saldo. Maar we gaan wel afspraken maken voor de toekomst. Want we willen niet meer in die situatie komen. It was nice working with your government. Omdat wij geen attitude willen en reputatie willen achterlaten bij buitenlandse dienstverleners dat we niet in staat zijn te betalen. Even zo geldt dat voor transplantaties. Denkt u dat het groot ziekenhuis als Amsterdam bereid zou willen zijn met Suriname te werken als we niet zouden betalen? Nou, ik moet zeggen dat de krachten die komen, de mensen die komen doen dat kosteloos, belangeloos. Wij voorzien in de ASA kosten, maar we 19 meer transplantaties gedaan in 2,5 jaar. We zijn nu bezig met de 4e missie van eind maart. Dan voor eind maart willen we de zekerheid hebben dat 7 koppels weer geopereerd worden, waardoor we komen op een totaal van 26 koppels die geholpen zijn en de mensen een nieuwe nier hebben gehad. Er zijn zoveel gebieden waar ik kan gaan. Ik kan naar medicamenten gaan, ik kan naar dat. Dan zeg ik wacht op die debatten. Ik wacht op die inhoudelijke debatten. Ik kan niet het voortouw nemen. Ik nodig alle mediahuizen uit. Ik was laatst bij Trishul in een programma. Ik heb 2 uur lang daar een uiteenzetting gegeven van het verloop van de schuldproblematiek bij de zorg. Hoe wij dat hebben ingelopen, wat de strategie is geweest en waar we naartoe gaan. Welke projecten? Maandag aanstaande mag je aanzet komen voor de opening van de kinderoncologie unit, samen met de Japanse regering. Op 10 maart gaan we de nieuwe Neersteen Vergruizen openen. Op 10 maart openen wij de nieuwe dotterkamer. Investeren van bijna $2 miljoen Amerikaanse dollar. In april mag je nog verwachten dat de SIH opgeleverd wordt. Er zijn nog zoveel projecten gaan. We waren in Saramaka met de renovatie van 3 klinieken. Wat zeggen de mensen daar? In geen 40 jaar heeft de regering gedurfd om die renovaties te doen. Renovatie van een supernieuw. We hebben 5 nieuwe polen die we contractueel hebben getekend. Kijk, het is mooi om ongefundeerd, niet geargumenteerd, zaken aan te halen, mensen de angst injagen. Meneer Abdul heb ik uitgedaagd. Hij moest me tot 3 februari. Meneer Amsat Abdul, de man die 117 stemmen heeft gehad, moest tot 3 februari rekeningen voor mij brengen waar mensen betaald hebben. Wat zegt hij aan de samenleving? Mensen moeten 250.000 SRD betalen voor een hartoperatie. Hij heeft dat zelf niet gemaakt, zegt hij. Ik heb hem gevraagd, eerst gevraagd. Daar heb ik hem moeten uitdagen, want hij wil niet luisteren. Dus je hart eerst bent, dan ga ik je anders aanpakken. Je moest 3 februari die stukken voor me brengen. Hij zou ook 72.000 voor iemand betaald hebben voor een hartklepoperatie. Ik heb alles geverifieerd. Bij het ziekenhuis, je mag mevrouw Dan vragen, je mag dokter Pieter Voogd vragen, de cardioloog. Ik zeg, met die tijd even wat mijn pijn. Probleem. Meneer Amzat Abdul heeft de mensen op Sofia-Slus leugens voorgehouden. Dat bedoel ik. Is dat de ethische gedragscode van de NLP? Gaan we zo nu al die verkiezingscampagne blijven liegen om aan de macht te komen, om dan weer het land te bedonderen met hoge schulden? Nogmaals,
Meneer Abdul is niet mans genoeg geweest en heeft zich niet aan zijn woord gehouden. Hij is niet gekomen met een stuk op volksgezondheid. Ik heb overal gekeken gezocht. Er is geen post aangetroffen van meneer Abdul. Meneer Abdul is een leugenaar. Hij blijft een leugenaar. En vandaar dat hij ook zwaar afgestraft is in 2020 door het college. Van 2500 naar 170 stemmen. Maar dit geef ik aan als voorbeeld. Men kan allerlei dingen zeggen op het podium. Politieke praat is natuurlijk één. Ik ga politieke praat doen. Maar in ieder geval, ik ga me niet betrappen op het nieuws. En ik zeg nogmaals, iedereen die commentaar heeft, komt niet alleen het commentaar leveren omdat je dat moet doen. Of kritiek leveren omdat je eventueel in een positie wil komen om de regeermacht over te nemen. Maar kom ook en vertel hoe jij het gaat oplossen. Als ik u zeg dat we $8 miljoen op jaarbasis nodig hebben voor een medicamenten aanschaf voor de samenleving en u dat geld niet hebt, dus gisteren mooi gevraagd bij de onze meeting van de BHP, u weet dat BTW bijdrage aan inkomsten voor de staat, gaat u BTW terugdraaien? Hoe gaat u compenseren dan? U hebt het gehoord van de minister van Financiën, wat de uitgaven zijn en hoe er gewerkt wordt aan de inkomstenzijde van de staat. Iedereen moet beseffen dat we meer dan moeten bijdragen aan de inkomstenzijde als we zaken optimaal willen hebben. Dus je gaat mij niet horen zeggen dat ik binnen 4 dagen gratis gezondheidszorg ga leveren in Suriname. Dat is onmogelijk. Die enkele partij, die enkele persoon met welke intentie ook gaat leveren, het is niet mogelijk. Zelfs in de rijkste landen als Zwitserland, Dubai, noem het maar op, is dit niet mogelijk. Dus we moeten de samenleving de realiteit voorhouden. En ik roep alle politici op, want iedereen heeft een mond over de gezondheidszorg, over veiligheid, over onderwijs. Maar kom, goed dat je toch? Kom met dingen argumenteren, kom debatteren. Kom aan de tafel. Vroeger was een mooi programma op STVS in de ring. Ik weet het nog, voor de verkiezingen. Had je een ring. En mensen zaten daar en ik zeg, ik kijk gewoon uit naar die programma's waarbij we gaan debatteren, inhoudelijk. En dat politiek gepraat mag er altijd blijven bestaan, maar laten we ook inhoudelijk de zaken bespreken. Ik ga in Suriname, wij moeten Suriname ontwikkelen, wij moeten het samen doen. U hoort nog niets meer van mevrouw Harris in de verkiezingsstrijd. Na de verkiezingen leg je je neer en ga je samenwerken over het land. Wij zijn helaas nog niet zo ver. Met dank Osmo, maar het ligt naar Amakora. Dus ik zeg nogmaals, ik sta open voor elke kritiek, maar ik wil wel oproepen. Deze minister gaat niet dokken over zijn beleid. Ik ben ready tot de laatste dag om te praten en te debatteren over hoe ik zorg hebben dat ik genoeg documentatie heb. Yes? Una de wedstrijd naar man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Suriname altijd dichtbij, je sapt wat toch? In Meati, Srana.